Cecile Zandwijken, 6 juli 1937, 21 februari 2010. Promotor Marron kunstnijverheid. Cecile Josephine Zandwijken werd geboren in Paramaribo. In 1953 slaagde ze van de Sint-Louise Mullo-school en werd daarna onderwijzeres. In 1960 vertrok ze naar Nederland. Ze studeerde aan het Instituut Voortgezet Agogisch Beroepsonderwijs en werd welzijnswerker. In 1980 keerde ze terug naar Suriname. In Paramaribo kwam Zandwijken Marrons tegen die hun traditionele houtsnijwerk op straat verkochten. Ze zag commerciële mogelijkheden voor deze producten en begon haar eigen houtsnijwerkbedrijf Misiba Wooden Art. Samen met de houtbewerkers ontwierp en maakte ze nieuwe producten versierd met traditionele motieven uit de Marron-cultuur. Beroemd zijn de handtas en attachekoffer gemaakt van geurig cederhout. Zandwijken stimuleerde de Marrons om hun kunstnijverheid naar een hoger niveau te brengen. Ze gaf Suriname bekendheid in het Caribisch gebied en daarbuiten met deze traditionele kunstvorm. In 1990 won Misiba Wooden Art een prijs op de exportbeurs in Trinidad en Tobago. Ze zag ook het belang van organisatie van de kunstnijverheidssector in. Door haar inzet werd in 1999 de Craft and Art Business Association of Suriname, CRABASI, opgericht voor het ontwikkelen van een professionele Surinaamse kunstnijverheidsindustrie. Ze overleed in Paramaribo.